Dan ga ik die rechterwol ook afsluiten. En dan ga ik beginnen met vloeren. En mijn vloerlaag, dat is de laag vloer hier, die ga ik eerst terug inschakelen met het oogje. Dan zie je hem liggen en je ziet dat die alvast niet goed ligt. Dus we gaan hem roteren. En roteren, dat gaan we doen rond de horizontale as, dat is de x-as. En we gaan hem 90 graden draaien en dan zie je hem hier bovenuit steken. En dan gaan we de vloer natuurlijk wat naar beneden brengen. Daarvoor selecteer ik het gereedschap selectie. En ik wou de blauwe pijl vastnemen, maar die had ik niet meer goed vast. En dan breng ik de vloer alvast wat naar beneden. Je ziet ook door 90 graden te draaien, is hij naar buiten gedraaid, naar de buitenkant van de kamer. Ik zou ofwel met positie de vloer naar binnen kunnen brengen, of ik zou kunnen zeggen van kijk, ik maak van die 90 graden bij rotatie, bij x-rotatie, maak ik min 90 graden. Dan ligt die binnen. Dus er zijn twee mogelijkheden om dat toch wat op te lossen. Zo, daar ligt mijn vloerlaag. Maar je ziet ook mijn vloerlaag, die is niet groot genoeg. Ik zal met mijn camera eventjes een andere positie aannemen. Zo. Twee. En daarvoor, nu, eigenlijk valt het in dit geval best nog mee. Maar als ik mijn vloer echt helemaal tot vooraan zou willen tonen, dan kan ik dat doen met behulp van een effect. En dat effect vind je bij de effects en presets hier aan de rechterkant. En dat heet CC Reptile. En die gaat repeteren, herhalen. Dus dat effect, dat pas ik toe op mijn vloerlaag. En dan zie je hier in het Effect Controls panel dat je dat kan instellen. Je kan expanden to the right. Ik ga eventjes de camera zo plaatsen zodat je kan zien wat het doet. Zo. Expand right, als ik dat doe, dan ga je zien, kijk, de vloer die wordt verlengd aan de rechterkant. Ik heb het niet nodig, omdat hij nu mooi binnen de kamer past. Expand left, ja, zo kan je je wel voorstellen wat daarmee gebeurt dan waarschijnlijk. Dus als je dat verhoogt, dan gaat je vloer aan de linkerkant uitbreiden. Maar die heb ik dus niet nodig, maar expand in front, zullen we maar zeggen, up of down, die kunnen we wel gebruiken. En down, dat doet dit. Kijk, dan komt jouw vloer helemaal up, deze richting uit. En dan ga ik naar de zijkant al eens kijken. Nu zijn er alvast 2 ramen bedekt. En zo kan ik verder gaan. Dat mijn kamer volledig bedekt wordt. Zo. Zo. En als ik hier dan sta, dan kan ik zien dat ik nog wat verder dat kan doen. Tot daar ongeveer. Je gaat het toch niet volledig zien, maar nu heb je tenminste een volledig gevulde kamer. Je kan er ook nog de tiling instellen, dat is hoe dat er herhaald wordt. Wordt er gespiegeld of wordt gewoon hetzelfde er terug tegenaan geplakt of wat dan ook. Dus dat kan je zelf kiezen. In dit geval, aangezien dat mijn vloer breed genoeg is en ik gewoonweg in de diepte moet aanpassen, maakt het niet zo heel veel uit. En daarmee heb ik mijn vloer gelegd. Yep. Nou, eens kijken. Hup. Zo. En ik kom dan nog eens kijken hoe dat eruit ziet. Zo. Zo sluit die redelijk mooi aan. Misschien
net iets meer. Zo. Voilà. En dan kan ik met de camera terug aan de grond kijken. Dus nu heb ik mijn kamer al met 3 muren en een mooie vloer liggen. Die is in orde, die kan ik ook weer afsluiten. En het slotje ga ik eventjes inschakelen voorlopig, dat ik daar niets meer mis aan kan doen. En dan gaan we naar buiten natuurlijk, hè, want buiten daar hebben we ook nog wat dingen staan. Buiten hebben we nog een aantal plantjes die we kunnen neerzetten. En we hebben ook nog, dit is een matje op het bureau, dat is voor later. We hebben nog een grond en we hebben nog een forestlaag. Nu, je werkt in 3D. Zolang dat je niets in de positie aanpast, worden lagen weergegeven in de volgorde waarop ze staan. Dus, als ik nu mijn bosjes zou gaan inschakelen, mijn bloemen, dan komen mijn bloemen ook allemaal binnen te staan. Dat is natuurlijk niet de bedoeling. Je kan nu met positie gaan werken. En als je de positie wil hebben achter deze muur en achter die ramen, dan zou je de positie, de zetcoördinaat, de diepte, een andere waarde moeten gaan geven. Maar je kan het ook gewoonweg oplossen door te zeggen van kijk, de kamer is het belangrijkste. Deze 3 lagen, de wollagen. Ik zet die wollagen allemaal bovenaan, want die moeten het meest van voorkomen. En dan plaats ik al de rest eronder. Dus ik selecteer de bush 1 laag. Dan ga ik naar beneden. En ik shift klik tot de grondlaag. De lijst die gaan we later nog doen. En die zet ik allemaal onder de wollagen. Dan staan ze sowieso al buiten. En dan kan ik gaan kijken. Hè. Hier mijn bush 1. Ik neem mijn gereedschap selectie. En hup, ik zet dat bushje ergens neer. Goed. En hup, mijn bush 2. En ook die plant zet ik hier weer ergens neer. En mijn bush 3. Oké. Ook die zet ik weer neer. En je ziet, deze bush leeft een beetje zijn eigen leven. Want die gaat toch nog voor de muur in komen te staan. En dan kunnen we dat oplossen door op de P te drukken. En dan gaan we eventjes kijken bij positie. Zwepen we die wat verder weg. Niet te ver ook weer niet. Maar als ik eens kijken, als ik hem op 0 zet, dan staat die ook gewoon buiten. Het is wel een behoorlijk groot bos. En als je gewoon sleept over de afbeelding, dan zie je al dat je ook binnen en buiten sleept. Dus door gewoonweg te slepen, kan je ook al in de diepte slepen. Niet alleen naar boven en naar beneden, maar hij komt dus ook soms naar voren. Want je ziet hier die coördinaat veranderen. Zet die even terug naar 0 en hup, er is geen probleem. En eventueel met de pijltjes toetsen kan je hem ook nog opschuiven. Ik vind het een behoorlijk grote plant zelf. Dus vandaar dat ik hem een beetje naar rechts schuif. En je ziet weer die coördinaat, die z-coördinaat, die heeft helemaal zijn eigen leven. Dus die ga ik terugzetten op 0. En dan hebben we nog wat bosjes. Hier hebben we er nog eentje. Ik heb nog een mooi geel iets. Ik denk dat ik die hier aan de linkerkant ga zetten. Dus wat ga ik daarmee doen? Ik ga die roteren. Die moet hier komen te staan. Dus die moet rond de verticale as geroteerd worden. Dat is de y-as. En dan stellen we die in op 9 graden. En hup, met de y laat ik die dan mooi zakken. Dat die aan dat raam komt te staan. En dan heb ik hier nog eentje. Ook weer een behoorlijke plant. Die wil ik dan hier aan de rechterkant hebben staan. Ik zie ook weer dat die naar binnen gevlucht is. Dus ik ga eens kijken bij position en kijk, die is echt naar voren gekomen. Heel raar, naar voren komen. Bij After Effects staat in de min. Dus min 32 wil zeggen dat hij naar voren gekomen is. Als ik hem terug op 0 ga instellen, dan staat hij terug buiten. En
ook deze gaan we roteren. Die gaan we ook 90 graden roteren. En dat is ook weer rond de verticale as, dus de y-as. En dan zetten we hem buiten neer. Zo, gelijk met de grond. En dat hij net buiten staat. Misschien nog net iets hoger, wie weet. Zo. Zo hebben we de bloemetjes alvast buiten gezet. Die lagen, die ga ik ook allemaal dichtklikken. En ik ga het slotje ervoor inschakelen. Want die wil ik voorlopig niet aanpassen. Ik zou ook niet willen dat ze terug naar binnen komen. Vandaar dat ik ze eventjes zet op niet wijzigen. Dan hebben we nog twee lagen, de forest en de ground. Die gaan we allebei eens inschakelen. En dan ga je ook zien dat die ground laag, dat die over de plantjes heen gaat eigenlijk. Hè. Ik ga de forest eventjes terug uitzetten, zodat ik mij alleen met mijn grondlaag kan bezighouden. En dan ga ik die grondlaag ook eens naar beneden brengen. Dat doe ik met de shift en met de pijltjestoets naar beneden. Dat ik een beetje kan kijken wat dat juist doet en wat het juist geeft. En daar komt die. En je ziet dan, die grondlaag, die zit achter deze twee bloemen, maar ik spring weer voor deze ene bloem. Dus ik ga eens kijken hoe dat hier zit met positie. Druk op de P. En die heeft de positie hier ingesteld op 51,6. Dus die staat wel behoorlijk naar achter eigenlijk. Maar dan is er een probleempje met onze witte plant hier. En daarvoor moet ik eventjes in mijn boesjes gaan kijken. Ik doe de slotjes er even af. Om te zoeken welk plantje het is. Dat is dit plantje. En dan ga ik ook eens naar de positie kijken. En dan zie je, de positie van die plant, die staat op 63,8. Als ik die nu op 0 zet, hup, dan komt die naar voren. En dan kan ik terug naar mijn grondlaag gaan. En die kan ik nog wat laten zakken eventueel. Het is maar hoe ver dat je die grond wil zien. Hè. En als je straks natuurlijk een camerabeweging maakt. En je komt van bovenuit. En je kijkt naar beneden, dan ga je die laag inderdaad wel zien. Dus hier leg ik een grondlaag neer. Die grondlaag die kan ik ook links en rechts nog neerzetten. Dus hier zou ik die ook nog kunnen neerzetten, hier ook. Door een duplicaatje te maken en dan te gaan draaien. Ik ga dat voorlopig niet doen. Ik ga eens kijken wat ik met mijn bomen kan oplossen. En dat zit in die laag forest. Ik schakel dat oogje in. En dan zie je hier dat jouw woud verschenen is. Ik ga drukken op de P van position om te zien waar dat woud staat. Het woud staat echt op positie 0. Maar nu is er hier weer iets verdwenen. En mijn woud, dat overdekt mijn grond ook, zie ik al. Dus ik ga eens terugkijken bij mijn ground. Die staat op 68. Je ziet als ik die op 0 zet, dan komt die wat naar voren. En ik ga mijn ground ook boven mijn forest stellen. Die moet eerst zichtbaar zijn. En dan pas de forest. Die forest zit goed. Maar mijn bloemetje ben ik dus kwijt. Ik denk dat mijn boek 2 is. Dan ga ik eens kijken naar de positie. En je ziet weer, die staat op 26. Dus die staat naar achter. Dus die zet ik ook weer naar voren. Dus je ziet gewoon met het verslepen van die bloemetjes verander je al de positie. Oké, dus ik heb al wat grond. Ik heb al wat woud. En nu wil ik eigenlijk ook nog woud hebben aan de linker en aan de rechterkant. Dus ik ga die forest, die ga ik nog 2 keer dupliceren. Ctrl B, 1, 2. En dan noem ik die forest links. Forest rechts. En forest achter. En dan ga ik die plaatsen op een respectievelijke plaats. Links, dat wil zeggen dat ik ga roteren rond de verticale as, dat is de y-as. En ik moet kijken of 90 graden, of dat volstaat. Jawel, dat volstaat.
Je ziet wel dat het bloemetje is verdwenen. Dus ik ga bij de positie eens kijken. En ik ga die een beetje moeten opschuiven naar links. Dat is dan mijn X. Zo, op dit punt kan beide staan. Dan heb ik mijn forest rechts ook nog. Daar ga ik ook weer roteren. Ik ga die op dezelfde manier roteren. Via I-rotation, ook in die graden. Dan komt hij er ook te staan. Je ziet weer dat het bloemetje verdwijnt. Maar ik wil die aan de andere kant hebben staan. Dus ik ga ook nog naar positie. Ik klik op het druk op P. En bij positie moet ik opschuiven minstens 3000. Horizontale richting, dat is de x-coördinaat, sorry. Dus 960 heb ik nu, plus 3000 ga ik er al bij tellen. En dan zit ik aan de andere kant. Maar dan zie je ook, daar is mijn bloemetje verdwenen. Dus ik ga hem nog ietsje verder schuiven. Zo, totdat het bloemetje weer zichtbaar is. Dat is op dit punt. En nu is mijn kamer klaar. Zijn mijn bloemetjes geplant. Is er een bos zichtbaar buiten. Dus dat is alvast allemaal in orde. Dan kunnen we overgaan naar het echte werk.